Wij zijn de schrik van de snelweg. Hangen we op? De vrees van de A2. Oh, oh. Zo. Helaas, dan gaat het niet door. We gaan niet door. Ik wou sporten, Shirley, maar het mag niet. Maar wat voor sport dan, Babette? Worstelen. Ik was helemaal klaar om te gaan worstelen, maar Babette is zwaar. Hier, de hoogste gewichtsklasse bij de vrouw is 75 kilo. Wanneer woog jij voor het laatst 75 kilo? Nou, toch al gauw zo'n 20 kilo geleden. Kan je niet afvallen? Hallo? Ik ga sporten om af te vallen, niet afvallen om te sporten. Nee, dat is de omgekeerde wereld. En ze zeggen een half uurtje bewegen per dag is goed voor je, maar het wordt me gewoon onmogelijk gemaakt. Dan kan je geen andere sport gaan doen dan? Wat dan? Probeer je eens voor te stellen. Zie jij mij pingpongen? Nee. Kunstschaatsen? Nee. Nee. Als je mij ziet, dan denk je korte wedstrijdjes, kikkerpakjes, veel leggen. Dus dan denk je aan... worstelen. Maar dat mag ik dus niet. Nee. En ze zeggen, kies wel een sport die bij je past, want anders hou je het niet vol. Worstelen was echt iets voor jou geweest. Helaas, ik heb er alles aan gedaan. En zo worstelen? Dan maakt het niet uit hoe zwaar je bent. Kijk eens hier, zie jij zo? Te weinig. Olie worstelen. Ja, olie is om in te frituren. Mee eens. Wacht even, pak dat boek nog eens. Ja. Breng het eens naar je schouder. Ja. Met til boven je hoofd. Ja. Ja. Terug naar je schouder. Ja. En dat dan 5 minuten ene hand, 5 minuten andere hand, om te trainen. Waarvoor? Armworstelen. Armworstelen? Ja, het enige wat je nodig hebt is een drukkerscafé, een tafel en een paar potige collega's. En dan mijn armpie drukken. Zo kom ik wel om een half uurtje bewegen per dag. Ha, zie je dan wel? Het is voor iedereen een sport die bij hem past. Auw joh, zo. Merk meteen het verschil joh. Zo,